is een duidelijk onderwerp voor de Provinciale Statenverkiezingen. Hoe moet het verder met de intensieve veehouderij? En daarom duik jij daarin deze ochtend. Mino Remmers, jij bent in de Zichtstal in Melderslo. Wat is een zichtstal? De Zichtstal is eigenlijk gekomen sinds de hele affaire van de varkenspest. Veel varkensboeren dachten, wij moeten af van dat beeld met die enorme grijpers de hele tijd, die maar steeds door de media herhaald werden. En toen verscheen, volgens mij was het in Brabant, de eerste Zichtstal. Die boeren die zeiden, we moeten gewoon laten zien wat we doen. Dat is veel beter voor het imago. En zo kon je in Brabant op de fiets langs bij een boer, ik weet niet meer precies waar het was, en dan kon je een kijkje nemen. En jullie hebben dat ook, wat zijn er veel meer tegenwoordig, hè? Ja, we hebben ongeveer zo'n 25 zichtstallen in Nederland. Ja, en jullie hebben het ook. We zijn bij de familie Michels en die hebben 1900 varkens. En toen zei ik vanochtend om 5:15, je ruikt er niks van, maar dat is logisch, want het is ultramodern. Ja, stal is van 2011. We hebben op Dierendag 2011 hebben we de eerste dieren ontvangen. En we hebben eigenlijk alles gedaan in deze stal wat op dat moment de nieuwste stand van de techniek was om tegemoet te komen aan dierwelzijn en milieu. Ja. Edwin zat vroeger in de IT. Heel iets anders, totdat u het bedrijf van uw ouders overnam. Maar dat komt er wel van pas, de IT. Ja, moderne varkenshouderij is vol met automatisering. Gesloten systeem, hè? De varkens lopen hier niet buiten. Nee, we hebben er bewust voor gekozen om de impact op het milieu zo minimaal mogelijk te laten zijn. En dat betekent dat je een gesloten stal hebt. En dus kun je hier binnenkomen als je op de fiets langskomt. Welkom op het varkensbedrijf. Er hangt nog een interessant bordje. Niet tegen het raam kloppen, de varkens hebben u al gezien. En dan zijn er allemaal vensters. En dan zie ik ze liggen, een beetje slaperig nog, achter het glas. We gaan dadelijk de stal ook in. Ellie werkt ook mee in het bedrijf, jullie doen het samen. Intensieve veehouderij en provinciale statenverkiezingen. Het is aan de orde van de dag. Slaken jullie dan een diepe zucht, daar gaan we weer? Nee, eigenlijk niet. Het is weer een moment van discussie, dat we met elkaar in gesprek gaan en kijken van nou wat kunnen we samen bereiken om richting een toekomstbestendig bedrijf te gaan. Want er is nogal wat verzet, met name ook tegen die intensieve veehouderij, waarvan wordt gezegd het stinkt, het veroorzaakt ontzettend veel mest. CO2-uitstoot gaat het over, ammoniak gaat het over. Ja, klopt. Dat zijn discussiepunten en ik denk dat het belangrijk is dat we daarover in gesprek gaan van wat klopt wel, wat klopt niet. En klopt daar veel niet van wat soms door protesteerders wordt gezegd? Nou, het beeld wordt vaak vertekend. Er zijn echt wel momenten van overlast. Maar de manier waarop het neergezet wordt en wat jij ook zegt, oude beelden met grijpers. Ja, ik denk wel dat daar... Varkensflat, hè, die term viel een aantal jaren geleden. Ja. Daar waren boeren helemaal niet blij mee. Ooit verzonnen door de burger als een onderzoek. Maar het is wel een plaatje wat is blijven hangen bij de burger inderdaad. Ja. Ja. Maar er werd ook wel gezegd, we hebben natuurlijk een aantal dierenziekten gehad. Hè? Behoorlijk wat. Varkenspesten, Q-koorts hebben we gehad. Onlangs weer de vogelgriep. Als er dan eenmaal iets is, het is zo intensief in Nederland, dan grijpt het ook meteen om zich heen. Is het niet te veel dieren op een te klein oppervlak in Nederland? Nou, die mening kun je zijn, maar ik denk wel de manier ook zoals wij het houden in een geconditioneerde ruimte en alles, dat je er veel meer controle op hebt en dat je juist veel eerder stappen kunt zetten en dat het zich niet zo uitbreidt als wat we inderdaad 20 jaar geleden gezien hebben. Ja. Want zo zou het niet meer kunnen op die veel kleinere schaal, Edwin. Nee, je hebt op dit moment voor een beetje een inkomen als gezin heb je ongeveer 4500 vleesvarkens nodig. Anders dan heb je gewoon geen inkomen. Kom je gewoon tekort. En daar gaat het om. Hoe moet het dan toch verder met de toekomst in die intensieve veehouderij? Het is een agendapunt. Het komt vandaag ook aan de orde, omdat er hier in Venray, vlakbij, 8 kilometer hier vandaan, een soort beurs is waar alles te zien is op het gebied van de modernste technologie als het gaat om de varkenshouderij. De intensieve veehouderij ligt onder het vergrootglas. Er is verzet als het gaat om dierenwelzijn, klimaatverandering, mestoverschot. Dat zijn ook terugkerende thema's, ook in de provinciale statenverkiezing en de aanloop daarvan tenminste. En die zijn binnenkort. Het speelt ook in Noord-Limburg en daar is vanochtend Mino Remmers inmiddels uit de Zichtstal. Nou, in de stal. In de stal. Keurig overal aan. Ja. En de laarsjes aan. Iets op het hoofd. En dan kun je dus door een venster kijken als je hier langskomt op de fiets bijvoorbeeld. Of schoolklassen komen hier ook. En dan kun je dus zien hoe dat hier bij Edwin en Ellie Michiels aan toe gaat. De stal uit 2011. Jullie varkens zitten wel allemaal binnen. Dat is een van die kritiekpunten die je vaak hoort. Die beesten zien nooit het daglicht. Ja, als ze naar de slachterij gaan. Ja, we hebben er bewust voor gekozen om de impact van onze manier van dierhouderij op het milieu zo minimaal mogelijk te laten zijn. En dat betekent dat je alles opvangt. Nou, de mest in de kelder en de lucht die uit de stal komt door een luchtwasser. En dat kan dan nou alleen maar in een gesloten systeem. Dus begrijp ik, het is de keuze of het een of het dierenwelzijn en buitenvroeten. Goed, dat ziet er leuk uit. Dat is ook fijn voor die beesten.
Ja, dat is een keuze die je maakt. Maar dan poepen ze? Als een dier op buiten loopt, dat poept op de grond, dat trekt het grondwater in. En de methaan die ook daar uit de dieren komt, die gaat zomaar de lucht in. En daar hebben wij niet voor gekozen. Jullie zijn wel veel met dierenwelzijn bezig, want in deze stal zitten er per hok, waar wij nu in staan, dat is zo'n meter of 6, 7 bij 7 meter. Nou, ze hebben 1 vierkante meter ruimte, omdat wij ervoor gekozen hebben, bewust voor gekozen hebben om te gaan produceren voor het Beter Leven kenmerk van de dierenbescherming. Kijk, hoe lang hebben jullie ze nou? Want jullie zijn echt een vleesbedrijf, hè? Ja, nou deze zijn zo ongeveer 1,5 maand hier. En varkens blijven hier 3,5, 4 maanden en dan zijn ze klaar voor de slacht. Edwin en Ellie doen het bedrijf samen. Edwin heeft het bedrijf van zijn ouders overgenomen. Zat eerst in de computerbranche, heel iets anders. Toch uiteindelijk in de varkens gegaan. In de jaren 70, want u komt eigenlijk uit Brabant, zijn jullie met het gezin naar Limburg verhuisd. Had dat toen al te maken met de intensieve veehouderij, zoals die in Brabant was georganiseerd? Nou ja, mijn vader was vrachtwagenchauffeur, afkomstig van een rundveehouderij. En er was voor hem geen plek in Brabant. En hij wou graag varkens... Dus toen speelde dat al, we hebben het over de jaren 70. Ja, hij wou graag varkens gaan houden. En hij vond hier een Limburg bedrijf wat bij hem paste. En is hier eigenlijk voor de varkens naartoe gekomen. Zit er verschil tussen Limburg en Brabant met name? Want in Brabant speelt de discussie ook heel erg. Zijn de milieueisen ook heel streng? En dus de eisen ook om een intensieve veehouderij te hebben? Nou, de eisen zijn hier niet zozeer minder. Alleen de cultuur is anders. Wat ik merk is dat wij hier op een makkelijkere manier in overleg kunnen met degene die ook wat van ons willen op het erf. Ja. Waar uitzicht dat dan in? Nou, ik vind als je in Brabant kijkt, dan zijn de standpunten verhard. En hier ben je in staat om samen met bijvoorbeeld in dit geval een dierenbescherming de discussie te voeren van nou, hoe zou het dan wel kunnen en hoe kun je maximaal binnen gesloten systemen die we nou eenmaal hebben, tegemoetkomen aan die wensen van de maatschappij. Dat daar zo'n verschil in zit, want Brabant is hier, nou als we 10, 15 kilometer rijden, zitten we in een andere provincie. Daar gaat het er dus anders aan toe dan hier. Ja, harder. In Brabant is het harder. Het Limburgse land wat zachter. Tussen de roze dames en heren. Waar ik in mijn keurige blauwe overal een beetje in detoneer, dat wel. Maar nog eens over de intensieve veehouderij. Horen we straks wel op welke partijen we dan moeten stemmen als we daar een mening over hebben. Een goede slavinken zijn, dat meldt de Consumentenbond. Mino Remmers? Die is het dode slavink. Ja, jij bent nog bij de levende slavink, hè, Mino Remmers? Ja, we hebben het erover. We zijn hier op het bedrijf bij Edwin en Ellie Michiels in Melderslo, Noord-Limburg, waar we het hebben over toevallig de discussie rondom de intensieve veehouderij. En dan kwam dat nieuws even langs, hè, dat de slavink zo slecht was. Ellie, wist je dat? Ja, dat blijkt uit jouw bericht wat je me net voorhield, inderdaad. Liefst 1 op de 3 slavinken bleek op de uiterste houdbaarheidsdatum bedorven. Het gaat om biologische slavinken van de BioPlus, Ecoplaza, de Dirk en de Albert Heijn. En de Oldenburger slavink van de Wiel kwam als slechtst uit de bus met een 2,5 als rapportcijfer. Vaak zijn ze niet eens meer te eten op de datum dat je ze koopt. En toen hoorde ik jullie zeggen, Edwin, dat is frustratie. Ja, dat is puur frustratie. Ik bedoel, verser vlees als wat het hier weggaat kan niet, want het loopt zelf de vrachtauto op. En op het moment dat je het dan afgeeft, dan ben je de regie kwijt. Terwijl we eigenlijk wel erop aangekeken worden op het moment dat er iets met vlees zit. Ging ook met die lasagne zo, hè? Een aantal maanden, jaar of wat geleden. Ja, hetzelfde verhaal. Wij worden erop aangekeken, terwijl ik hier uit die stal niks anders haal als varkens. Waar gaat het dan mis? Nou, ergens in de keten dus blijkbaar. Lang houdbaar, lang goed houden. Ja, ik denk de consument is op dit moment verwend met een product wat ze lang moet kunnen bewaren. En daarnaast, ja, een slaving bijvoorbeeld, is een samengesteld product. Het is niet alleen varken of alleen koe. Het is van alles bij elkaar gedaan. Ja. En uiteindelijk ligt zo'n product in de winkel. En ja, wat doet de consument er uiteindelijk ook mee, is ook altijd de vraag. Pakken jullie zelf wel eens een varken voor jullie zelf? Dat je zegt, kom ik mee de winter door, verse kan ik het niet hebben? Dat is in Nederland bijna onmogelijk gemaakt, omdat het vervoer moet geconditioneerd. Dus dan zou ik voor 1 varken een vrachtauto moeten laten komen die helemaal schoongemaakt is. Alleen voor dat transport. En vervolgens moet hij bij het slachthuis het varken gekeurd worden door een veearts. Die ik dan ook speciaal voor dat ene varken moet inhuren. Dus wij horen het al, dat is helemaal niet rendabel. Nee, dat is gewoon om. Dus jullie halen die slavik ook gewoon bij de supermarkt vandaan? Heel eerlijk, ja. Ja? Ja. Ja, niet meer dus. Nou, dat weet ik niet. Ik heb de ervaring dat ze wel lekker zijn, dus... Nou, goed. De verse kan je ze hier niet hebben inderdaad. Maar goed, ze moeten ze toch bij de supermarkt halen. De slavink. Goed opletten geblazen dus. Belangrijk onderwerp bij de Provinciale Statenverkiezingen, de intensieve veehouderij. En daarom ben jij vanochtend, Mino Remmers, in de provincie Limburg. Melderslo, Noord-Limburg. En daar zijn we in de stal.
Je hoort ze ook, hè? De varkens, ze zijn nu echt allemaal wakker geworden. Maar je hoort ook het geluid van de ketting. Deze. Ik moet toch eens eventjes aan Ellie en Edwin vragen. Wat is dat met die ketting? Waarom hangt die daar? Nou, dat symboliseert een steentje wat eigenlijk het varken in het wild altijd in zijn mond heeft. Ga nou toch weg. Ja, dat is echt waar. Kauwen die op een steentje? Ja, in het wild wel, dus dat proberen we. Waarom? Gewoon voor een lekker fris mondgevoel. Dezelfde manier als dat bij kauwgometen. Dus het is speelgoed, die ketting die hier hangt. Ja, dat zien wij als speelgoedje. Ja. Wist u dat, mevrouw Brugman? Ja, want ik ben een keer in de stal geweest hier. Dus ik heb gezien dat ze speeltjes hebben, ja. Ja, Carla Brugman is van GroenLinks. Heeft landbouw in de portefeuille. Het gaat om u zit ook in de raad van Venray, hè? Ja. En in de staten in Limburg. Toch zijn jullie kritisch over die intensieve veehouderij, want de grenzen zijn bereikt. Ja, dat is wat ons betreft wel. Als je nou kijkt dat in de gemeente Venray zitten op dit moment ruim 4 miljoen dieren tegenover 40.000 inwoners. Dus op 1 inwoner zitten 100 dieren. Nou, in deze regio zijn er zoveel stallen, dat loopt gewoon een beetje uit de hand. En ik vind dat daar grenzen aangelegd moeten worden. En dan hebben we het onder andere over het mestoverschot. Mestoverschot, uitstoot. Want kijk, er zijn natuurlijk ook heel veel mensen die hebben een grote stal, goede luchtwassers. Maar er zijn ook nog altijd bedrijven die dat niet hebben. En als je nou kijkt naar bijvoorbeeld Vredepeel, dat is een heel klein dorpje hier in de buurt. Er was zeg maar metingen van fijnstof. En daar is het hoogste gemeten fijnstof in heel Nederland. Meer dan dat er bijvoorbeeld is op een heel druk plein in Amsterdam. Nou, zijn we bij Edwin en Ellie en Michiels. Jullie hebben een zichtstal. Jullie ontvangen ook schoolklassen om te laten zien hoe het er in de stal aan toe gaat. Er is heel veel veranderd. We hebben hier ook techniek aan de muur hangen, computer gestuurd. Nou ja, u zat vroeger in de ICT, komt van pas. Deze kritiek, wat doet dat jullie? Nou, ik vind het herkenbare kritiek. En het is in ieder geval de reden waarom dat wij bij het bouwen van deze stallen voor gekozen hebben. Om niet alleen een luchtwasser aan te schaffen die verplicht ingrijpt op het ammoniakgehalte van de uitstoot van de lucht. Maar tevens die fijnstof en die geuremissie van die stallen meeneemt en daar een reductie in realiseert. Maar toch hoor ik jullie ook zeggen, als je het kleinschalige gaat aanpakken, red je het niet. Nee, dan red je het niet, want je zit met een omgeving die niet alles accepteert. Ik bedoel, als wij 1900 varkens buiten gaan leggen, nou daar is de buurman echt niet blij mee. En tegelijkertijd... Dat stinkt. Ja, dat ruikt. Wij zeggen wij ruiken. Ja, sorry. Maar in ieder geval, maar zo'n luchtwasser, ja, die kost al €100.000. En dat moet wel terugverdiend worden in die varkenshouderij. Vandaar dat jullie naast de varkens ook een kwekerij hebben in Klavertje 4. In een soort bloembolachtig, hè? Ja, wij grossieren in geluk en dat maken we zelf. Ja. Klavertjes 4, omdat je het anders financieel niet redt. Ja, het bedrijf is een gewoon gemengd bedrijf. En varkenshouderij is daar één poot van. En die voorziet in 50% van ons inkomen. En de andere 50% halen wij uit andere takken op het erf. Dat betekent dus, als je gaat zeggen die intensieve veehouderij kan op deze manier niet, ja, dan gaat het naar het buitenland. Nou, er gaat heel veel vlees naar het buitenland, laten we dat voorop stellen. Maar kijk, eigenlijk gaat het ergens mis. Hè? We eten met z'n allen heel goedkoop vlees. Ik weet niet wat de prijs hier oplevert per kilo, maar daar gaat het al mis. En daarom moeten die boeren heel veel gaan produceren om zeg maar zo'n luchtwasser te kunnen betalen. Hè? Want het zijn hele dure apparaten. Dus dan zeggen ze altijd van ja, we kunnen niet anders dan alleen maar groeien. En dat is heel jammer, want het moet gaan om kwaliteit. En dan zeg ik van, nou, biologisch landbouw bijvoorbeeld, die groei die moet een keer gestopt worden. Wij zeggen met z'n allen hier in Nederland, die boeren in het buitenland, hè, die moeten het goed hebben. Dus we hebben fairtrade producten. Ik heb wel eens geroepen, waarom zouden we niet fairtrade hier in Nederland kunnen boeren? Hè, we moeten ze niet dwingen om altijd maar goedkoper en goedkoper. Dus daar gaat het mis. Ergens ook bij de supermarkt, diezelfde supermarkt waar ook die slaafwink van vanochtend verkocht wordt. Die slaafwink die al bijna vanzelf met je meeloopt naar huis, zegt de Consumentenbond. Ja, inderdaad. Mino Remmers, tot straks. Statenverkiezingen, nou ja, dat gaat Mino Remmers doen. Intensieve veehouderij is natuurlijk een belangrijk punt in sommige provincies. De verschillen zijn er natuurlijk ook per provincie en ook per partij natuurlijk. Mino Remmers in het noorden van Limburg. Mino, voor wie moet je kiezen als je juist voor die intensieve veehouderij bent, met de werkgelegenheid en alles wat erbij komt kijken, economisch gewin, en voor wie als je daar tegen bent? Ja. Nou, GroenLinks, Carla Brugman zit hier. Het zit onder andere in de Staten van Limburg. Die is daar heel kritisch over. Wat zijn nou de partijen die wel achter onder andere ook de ambitienota staan 2025? Die ambitienota, prachtig woord, die Limburg heeft. Namelijk dat elk land- en tuinbouwbedrijf een lust voor de omgeving moet zijn. Wat zijn de partijen die voor die intensieve veehouderij zijn?
Het CDA natuurlijk voorop. Hè. Dat zijn de partijen die daar heel erg mee meegaat. Ik moet zeggen dat die ambitienoten hebben wij ook in meegestemd. Omdat de ambitie moet zijn dat je met elkaar in dezelfde omgeving een bepaalde doel moet nastreven. Ik vind dat we niet alleen maar nee kunnen roepen. Er zijn partijen die zeggen, we zijn overal tegen. Hè. Een PVV en SP zegt ook, we zijn tegen megastallen. Wij kijken er genuanceerd tegenaan. Want het is ook werkgelegenheid, de bedrijven zitten er nu eenmaal. Het is ook historisch zo gegroeid. Ja, precies. En dan kun je niet zeggen, nu allemaal maar opduvelen. Dat gaat gewoon niet. Dus dan moet je zoeken naar een goede oplossing met elkaar. Dus er zijn hele leuke initiatieven. Dat een boer zoekt buren, hè, die leggen zonnepanelen op hun dak om draagvlak te creëren met de mensen die eromheen wonen. Nou, als je die kant op gaat, dan ben je in dialoog. En daar zijn we. Ja, of is dat dan toch heel erg voor de bühne dat je dat doet? Nee, dat vind Zo ik van die zonnepanelen neerleggen. Van kijk eens, we zijn toch heel milieuvriendelijk bezig. Nee, dat vind ik niet. Dat vind ik echt niet. Ik bedoel, het mes snijdt aan de twee kanten. Zo simpel is het gewoon. Ja. Op de achtergrond horen we een paar van de 1900 varkens die Edwin en Ellie Michiels hier hebben. Ze hebben ook een zichtstal om aan mensen te laten zien hoe het er hier in het bedrijf aan toe gaat. Over 20 jaar bestaat jullie bedrijf dan nog als het zo doorgaat? Ik hoop van wel, maar in de toekomst kijken kan ik op dit moment niet. Ik daag iedereen uit om 5 jaar in de toekomst te kijken, maar ik hoop van wel. Maar wordt het moeilijk? Het wordt zeker moeilijk en het zal ook zeker niet eruit zien op een manier zoals het er nou op ingericht is. Ik denk dat we nog meer richting de wensen van de maatschappij opschuiven. Anders dan houden wij geen draagvlak als ondernemers. En dat betekent dus dat je nog meer moet doen om aan te tonen dat het duurzaam is, klimaatneutraal, grote investeringen? Ja, in ieder geval gewoon nog stappen zetten die kant op, ja. Ik bedoel, daar hebben we wel ideeën over welke kant wij op zouden willen. Maar ja, goed, eerst zien of dat bewaarheid wordt, of dat de richting is die de maatschappij ook op wil. Al een idee wat het gaat worden in het stemhokje volgende maand? Ja. Niet GroenLinks. Nee, die kans zit er niet in. Nee. Maar ook niet het CDA. Zou zomaar kunnen. Zou zomaar kunnen. Er is vanavond nog een belangrijk debat, want het is niet alleen. Het is toevallig ook een grote beurs in Venray als het gaat om intensieve veehouderij. Jullie hebben vanavond ook een debat, hè? Ja, daar zit ik ook bij. Er zijn vanavond maar 4 woordvoerders in dat debat. Dus ja, ik zal het alleen moeten doen qua zeg maar. Waar is dat te doen? Dat is in Venray in de Witte Hoeve. Ja. En de PVV en SP hebben afgemeld. Ja, die zijn er niet bij. Nee, dat is toch raar als je toch duidelijke standpunten hebt. Ja, dat is heel erg jammer. Ja, dat zeg ik. Ik zal het alleen moeten doen vanavond. En wie de varkens wil bekijken kan 7 dagen in de week terecht bij Edwin en Ellie Michiels. Je kunt gewoon langskomen, hè? Ja, elke dag welkom. Ja. En dan moet je dus naar Noord-Limburg, naar de prachtige gemeente hier, waarvan ik dan... Melderslo moet ik zeggen. En daar kun je die dieren allemaal komen bekijken. In Noord-Limburg, niet ver van Venray vandaan. Mino Remmers, morgen sturen we je naar...